Ik richt me vandaag tot u vanuit een lege statenzaal. Want normaal gesproken in de week tegen de kindermishandeling zouden wij een congres hebben met ambassadeurs en mensen die samen zich inzetten in de bestrijding tegen kindermishandeling. Maar nu moet het via een videoboodschap. Ieder jaar zijn er tussen de 90.000 en 127.000 kinderen in Nederland die slachtoffer worden van kindermishandeling. Dat is er 1 per klaslokaal. Moet u zich voorstellen als u kinderen heeft. In de klas van uw kind zit minimaal 1 kind dat dit moet ervaren. En met onze wetten, regels, waarden en normen is dat onacceptabel. Dat kan echt niet in onze maatschappij. En daar moeten we wat aan doen. En gelukkig kan 1 persoon het verschil maken. 1 persoon die getraind is in het signaleren van de signalen van kindermishandeling kan dat verschil maken voor dat kind. Dat is een groot verschil. In het verleden heeft de provincie 4000 mensen laten trainen in het herkennen van die signalen. En ook nu weer hebben we een programma opgezet samen met de Ogeo Foundation om nog een keer 7500 mensen online in een cursus van 1 uur te trainen in het herkennen van de signalen. En ik ben al heel dankbaar dat u allen als vrijwilligers actief bent. Maar ik begrijp dat ik wat extra's vraag. Juist nu in de huidige periode, waarin we sowieso al extra moeten omzien naar elkaar, reken ik op u. Om te helpen met het opvangen van die signalen. Om kindermishandeling te stoppen. En om kindermishandeling definitief uit de Limburgse samenleving uit te bannen.